Welkom in Amsterdam. Ik ben bezig, Albert. Wat gebeurt? Je kunt de volgende keer ook wat eerder vertrekken. Nog eerder, man. Nee, anders beginnen wij pas, joh. Nou, ik heb de man even uitgenodigd uit het boerenland in Amsterdam. Ze hadden nooit gedacht natuurlijk dat ze prachtig binnen de natuur zouden komen. Wel een klein achtergrondgeluidje van de snelweg, maar ja, dat heb je in de stad, hè. We zitten op een voorjaarswatertje ondiep. En we gaan even instant proberen wat vissen te vangen. Het is prachtig weer, dus het leent zich uitstekend voor deze dag. En we gaan eens even kijken wat we kunnen doen. Hebben jullie er zin in? Nee, eigenlijk niet, maar ja, we moeten wat. Ja, anders moest ik net zo'n stuk rijden. Nee, lekker man. Ziet er goed uit. Ja, we zijn dus op een nieuw water voor Sharon en mij. Koen die heeft hier vroeger ook wel eens gevist, dus die weet er al wat meer van. Maar als je hier als visser aan het water komt, dan val je eigenlijk wel gelijk een aantal dingen op. Er liggen behoorlijk wat obstakels in het water. En vooral in het voorjaar met een waterig zonnetje wil die vis natuurlijk sowieso graag in die obstakels verblijven. Dus we hebben daar een mooi puntje waar een boom half in het water ligt waar we voor vissen. Links een mooi obstakel. Nee, natuurlijk een eiland. Op zich zitten we denk ik vrij goed te vissen, alleen moet de zon iets beter doorkomen om nog wat meer activiteit te krijgen. Ja, het water is natuurlijk heel ondiep, het is maximaal een metertje diep. Een redelijk zachte bodem die snel opwarmt, dus ja, echt het ideale water voor het voorjaar. Je moet wel pakken, hij zit bij de obstakels, Albert. Ja, hier. Op de baan was je ook al de eerste, hè, Lip? Met mij ook. Jullie zijn gewoon een beetje te traag, dat is het. Nee, wij ruimen alles op en jij zit je met je dikke kadaver op de stoel, met je Lip. En jullie kunnen er gewoon dit tempo niet meer aan. Jullie worden wat ouder, merk ik. Overal waar hij te gas is, mag hij eerst. Ja. Altijd. Ja, maar jullie pakken hem niet. Heeft hij al koffie gehad en brood. We hebben nog op een lege maag niks gehad. Eerste been. Brood, parapa. Ik vind dat je goed bezig bent, George. Ja. Zeik hem eens lekker af, die vent. Verder nog wat? Ik film wel. Zo. Nou, de eerste vis is een feit. Nou, heerlijke aanbeet, jongens. Mooie vis. En je ziet wel volle bak op stakelvissen. Dan wil je in ieder geval een betrouwbare hengel hebben. Dus ik vis hier nu met de X-Control 2-3 kwart. Ik pak toch mooi de klap op. Maar je hebt wel een goede ruggengraat om de vis goed te stoppen. Dat is absoluut noodzakelijk als je tegen dat soort bomen aan zit te vissen. Nou ja, hij is er bijna klaar voor, meneer Koop. Ging het lekker voor die man. Oh, lekker man. Yes. Hatsje. Beter hoor. Woehoe. Ik zet altijd druk op het haakoog. Vooral als die haak er goed in zit. Dan zit je niet zo te wrikken en verniel je de bek gewoon minder.
Zie, dan pak je hem er vrij eenvoudig uit door simpelweg op het haakoog te duwen. En dan pak je hem zo in de bocht, trek je hem er zo uit. Hij is zo gestrest als wat, jongens. Ik hoop dat hij een beetje wil ontspannen. Maar een mooie vis. Tweede aanbeet, super snel. Ik denk dat er nog wel een paar zullen volgen vandaag. Nou, het loopt aardig goed. We hebben inmiddels al twee vissen gevangen. Wat we wel merken op meerdere hengels is dat we last hebben van koeten. We zijn begonnen met alleen hennep en wat kruim eroverheen. En die kruim trekken toch die koeten weer om constant te blijven duiken. Nou, we laten nu de kruim achterwege. We doen alleen nog een beetje hennep erbij. Nou, hennep ontzettend goed in stand. Ja, nee. Jij dan, Albert? Is het beek? Nou, ik zou even kijken. Ja, beek. Hengsten. Nou, je ziet het, hè? Vroeger voorjaar, hennep. Het water is nog vrij koud. Ze klappen erop, hè? Nou, we zitten tegen een obstakel aan te vissen, dus het is direct weer heel belangrijk. Slipdicht en onmiddellijk een paar meters naar achter maken. Het heeft geen zin om te blijven staan en te gaan halen met je hengel. Dan bereik je te weinig. Dan ben je vaak te laat. Nou is het netjes voor elkaar. Hij is flink aan de weg bij de obstakels. Veilig water. Nee, toe. Zag je die registratie? Ja. Dik dan. Vet, hè? Eerst even die kop schudden. Was je nog aan het filmen? Ja, volle bak. Oh, echt lekker. Nou, een makkelijk systeem, blokfold system. Even induwen, knopje naar achteren halen. Kun je op een eenvoudige wijze de armen eruit halen. Voordat je de vis uit het water tilt, altijd even checken of de vinnen netjes in het net liggen, zodat je de vis niet onnodig beschadigt. Nou, het nieuwe sample van de lineliners doet, zoals jullie kunnen zien, op een super goede wijze zijn werk. Midden in de onderlip. Top. Nou, sorry dat ik even onderbroken werd. Het ging weer zo hard. Eerst even wat belangrijke zaken gedaan. Nou, dan wordt het hoog tijd om de hengel zo snel mogelijk weer uit te varen. Finishing touch, een beetje krill liquid, lost goed op met koude watertemperatuur. Nou, zijn we er weer klaar voor. Om het blockfold system in en uit te klappen gebruiken we een speciale techniek. Ik zet mijn elleboog in het net, aan de andere kant duw ik met mijn hand tegen de arm, doe de knop naar beneden en als ik dan druk zit het net in elkaar. Om de netarmen te ontgrendelen pas ik natuurlijk dezelfde techniek toe. Allereerst hebben we gekozen voor een hele stijve steel. Een steel die niet doorbuigt op het moment dat je een vis schept. Verder hebben we de hoekpunten van het net hebben we extra verstevigd. We hebben een brede band aangebracht op die hoeken die altijd doorslijten om ervoor te zorgen dat dat nu juist niet gebeurt. Hetzelfde hebben we eigenlijk gedaan voor het blok. Een band aangebracht om ervoor te zorgen dat het net niet gaat insnijden op die gevaarlijke plek. Alsof het nog niet genoeg is, hebben we ook het net een speciale vorm gegeven, wat het makkelijker maakt om te scheppen. We krijgen vaak de vraag waar deze lus voor is. Deze lus is bedoeld om je net in te steken, zodat als je gaat scheppen, dat het net zich niet helemaal volzuigt met water. Dit handige en vooral innovatieve net wordt geleverd met een steel en in een handige pouch.
Zoals jullie in onze filmpjes hebben kunnen zien, zijn we al een ruime tijd bezig met het ontwikkelen van een nieuwe Strategy Paper set. We zijn inmiddels ontzettend tevreden over de werking van deze set en zijn nu bezig met de finishing touch voor wat betreft look en feel. Dit alles om uiteindelijk een betrouwbare topset op de markt te kunnen zetten. Nou, het is duidelijk dat het water vooral goed is in de ochtend. We hebben anderhalf, twee uur lang actie gehad. Nu is het al twee uur stil, worden we wat onrustig. Bovendien hebben we een telefoontje gehad dat onze zelfontworpen luggage binnen is. Dus het wordt tijd om met piepende banden even te gaan kijken.